woord als wapen, als iets dat is, wordt aangedaan. Is mensenleven niet een weg naar licht, naar hoger orde, een weg van voor- en tegenspoed, een weg van groen, van zij naar noorden. Dan komt de mogen zien en denken, dan komt bij wisselend getij, de onbevangen liefde wijken, en komt een hogere en stil vrij.
Goedemorgen, lieve allemaal. Hier aanwezig of thuis met ons verbonden. Ik gun u een fantastische dienst. En die gun ik mezelf ook. Wij hebben ons mooi voorbereid. Mijn hart is open. Ik hoop dat de goede woorden zullen klinken, maar ik hoop ook dat u tussen de regels zult kunnen doorluisteren. En ik hoop ook dat dat werkt via een scherm. Nou, we gaan er een fijne dienst van maken, dat hoop ik van harte. Neemt u plaats. Welcome to brother and sister Muller uit Perth. Ze vliegen vanmiddag terug naar dat verre Perth en zijn vanmorgen nog hier en luisteren met hun hart. Ja. Een weekbrief over barmhartigheid. Ruimhartig en zachtmoedig zijn. Geliefd mens. Misschien weet u nog wel dat begin 2022 stond in heel veel kranten het bericht dat er een jongetje zijn ouders weer had teruggevonden. Het was op dat moment dat in Afghanistan mensen het laatste vliegtuig namen. Weet je wel, die grote, zware vliegtuigen waar mensen zich wanhopig aan vastklampten. Die hartverscheurende beelden. Ze wilden vluchten uit het land. En op weg naar dat vliegveld was Hamid Safi, ging daar naartoe. Hij zou gaan vluchten samen met zijn broer om te veroorzaken dat er voor zijn gezin een betere toekomst zou zijn. En daarvoor zou hij weggaan en liet hij zijn vrouw en 3 dochters achter. En hij ging naar dat vliegveld en in al die chaos op dat vliegveld ligt daar een jongetje. Een babytje. En Hamid, die al 3 dochters had en zo heel graag een zoon wilde, dacht, ja, dit is een van God gegeven geschenk. Kom maar bij mij. Ik pak niet dat vliegtuig. Dit is een teken. Ik moet hier blijven. Zijn broer ging wel. En Hamid ging terug naar huis. En omarmde Mohammed, zoals hij hem noemde, in zijn nieuwe bestaan. En Hamid was zo blij dat hij foto's maakte van zijn nieuwe gezin. Zijn 3 dochters en zijn nieuwe zoon Mohammed. En die postte die op Facebook. Maar de ouders van Mohammed, die niet zo heten, maar voor het gemak noemen we hem toch even Mohammed. Die waren in Amerika aangekomen. En vanwege het bijzondere van de situatie verspreidt zo'n bericht zich dan snel. En die waren radeloos van ongerustheid, van waar is ons zoontje gebleven? En die zagen opeens die foto. Ja, toen moest Mohammed terug naar zijn ouders. En als u het zou opzoeken en je ziet het filmpje van het moment dat de opa van Mohammed hem komt ophalen bij Hamid. Dan zit Hamid diep bedroefd te huilen op de grond, omdat hij Mohammed moet afstaan. En je ziet de opa aarzelen, want hij denkt, ja, ik moet hem meenemen, maar ik word ook met ontferming bewogen voor wat het met Hamid doet. En Hamid snapt dat het moet. En de opa snapt dat het moet. Maar, en ik denk, want dat is het bijzondere van dat woord ook, barmhartigheid. Dat is afkomstig van het woord rachem. En dat is baarmoeder of moederschoot. Er is een verwantschap in die woorden. Blijkbaar, of je nou man of vrouw bent,
Heb je vanuit de schepping meegekregen dat die bewogenheid, voor wat het met mensen doet, voor de opa en voor Hamid en voor Mohammed en zijn ouders. Als je het zo schetst, u ziet het voor zich, denk ik ongeveer. En misschien link je het ook wel aan een situatie in je eigen leven, waarvan je denkt, oh ja, toen voelde ik me ook zo. Ik moest een keuze maken. Met ontferming bewogen. Ik heb het niet geleerd. En toch kom ik ook hier om wel dat bijzondere gevoel te onderhouden. En te verrijken en te versterken. Want in datzelfde land, Afghanistan, heeft u wellicht gehoord dat er een deugdenwet in werking is gesteld. De deugdenwet die bepaalt dat vrouwen niet meer mogen spreken in het openbaar. Niet meer mogen zingen. Wat wij hier doen vanmorgen is 6500 kilometer hier vandaan niet mogelijk. 2 zusters die voorgaan. Onbestaanbaar. Vanwege een deugdenwet. Ook dat doet iets met me. En daar zit mededogen in voor de vrouwen en de meisjes. Als je zo het is knechting. Als je zo moet leven. Ik schrijf in de weekbrief, als je nou eens probeert 1 mijl in hun schoenen te lopen. Nou, dat vind ik nog heel moeilijk. Om me dat voor te stellen. Ik had hier niet eens naartoe kunnen rijden. Allemaal niet. Het had niet op papier mogen komen. Ik had het er niet over mogen hebben. Ik had niet aan mogen hebben wat ik aan heb. Enzovoort, enzovoort, enzovoort. Dus aan de ene kant is er dat mededogen voor dat het er is. Maar er is ook verzet. Dat ik denk, hoe is het mogelijk? Wat is er nog een hoop te doen in deze wereld? Dat er voor iedereen, de weekbrief van vorige week, voor iedereen een plek is. Dat je mag zijn wie je bent. Want een Afghaanse vrouw is niet anders als u. Of niet anders als jou, of niet anders als ik. Dat gevoel. En we hebben er een prachtig lied van. En dat zijn de werken van barmhartigheid. Zou u dat voor ons willen zingen? Alsjeblieft. Als ik dit lied hoor, dan denk ik, amen. We kunnen wel naar huis, hè? Hier zijn wij van. Hier zijn wij van.
tegelijkertijd dacht ik, moeten we het nou weer over barmhartigheid hebben? Dat kennen we nou toch wel? Dit verhaal kennen wij toch? Ik kende het al als kind. De barmhartige Samaritaan is zo'n verhaal. Dat vond ik als kind fantastisch. En ik dacht ook, ik vereenzelvig mij helemaal met die barmhartige Samaritaan. Ik was zo'n ranger, Wereld Natuurfonds ranger. Dus dan ging ik padden overzetten en sponsorlopen doen. Voor het astmafonds collecteren. Opkomen voor de kinderen in de klas die gepest werden. Dat. Ik dacht, ik ben dat. Ik wil zo zijn. Een barmhartige Samaritaan. Dat is ook wel lekker om natuurlijk vooral je daarmee te verbinden. Dat gaat ons goed af, hè? Want we horen er elke zondag over. Dat voeden wij met elkaar. En ik dacht ook, maar daar ben ik er niet mee. Ik wil dat niet. Maar ik ben ook wel eens degene die voorbij loopt. Ik zal het u laten. Ik neem u mee in een wisseling van perspectief. Dat is bij mij ontstaan doordat we hiermee bezig zijn gegaan. Want het verhaal waar u mee begon, ik dacht, ja, Hamid met zijn armen open. Ik was verkocht, na een minuut al. Maar zij ging verder kijken en lezen. En er is een andere kant aan dit verhaal. En ik dacht, Marieke, je hebt iets te leren. Namelijk wisselen van perspectief. En daar moet je soms een ander jasje voor aan. Ja, dat helpt. Want weet u, misschien herkent u het. Kijk of ik geen reclame maak. Met dit jasje verwachten mensen natuurlijk dat je komt helpen. Dat is nogal... Ik ben de dokter of de verpleegkundige. Dit is het jasje van mijn man. En u bent de patiënt. En ik kom u helpen. Maar nu, die knie op kamer 13, die voor de 20ste keer de bel indrukt en die gisteren mijn collega heeft bedreigd. Maar ik heb dienst. Ik heb wel eens, toen ik nog in de psychiatrie werkte, gedacht, laat een ander deze maar doen. Ik ben nou bedreigd, of ben ook wel eens geslagen. En de dag daarna stond ik er weer in mijn vroege dienst. En dat ik dacht, nou nee, vandaag niet gewoon. Gewoon niet. Laat een ander het maar doen. Herkenbaar, hè? Ja. Dus dit is fijn, maar mensen verwachten het ook van je. Maar kun je het dan ook? Nou, soms dus niet. Dan denk je, laat een ander het maar doen. Knap jij het maar eens op vandaag met die... weet je wel, die. Dat. En, ik ken ook, wij noemen dat thuis Superman. Nou heb ik geen Superman pak. Maar ik heb wel een ANWB-jasje. Of waar we dan reclame voor maken. Dit is trouwens een maatje S. Een kindermaatje. Konden we missen. Deze ken ik ook. Ta-ta-ta! Kent u hem? U hebt problemen met uw auto. Ik ken de oplossing. Weet u wat u zou moeten doen? Ja, het is simpel. Wat u had moeten doen is van tevoren de bandenspanning controleren. Dat is niet zo handig, hè, mevrouwtje? Ik hoor het, sorry. Dit hoor ik wel eens, mevrouwtje. Heb je geen reserveband? Oh. Nou, ga even aan de kant dan, laat me dat even doen. En dan kan u zo weer verder. En ondertussen zit degene die het pech heeft nog in de auto en denkt, wat overkomt mij nou? Het is natuurlijk dat soort van, ik weet wel hoe het werkt voor jou. Kom maar even, ik doe dat graag. Kom even hier. En terwijl ik het aan het spelen ben, denk ik, wat een irritante. Gadverdamme. Wat een klier. Doe eens even rustig. Ik zit hier helemaal in paniek met mijn lekker band. En jij komt van... Ik heb er nog meer, hè. Even hup, hup. Beetje aandraaien.
Niet zo piepen. Ik had ooit, nu ik dit doe, denk ik, ik had een telefoontje. Ik had een kat aangereden. Dat was echt verschrikkelijk. Dus ik was soort ongeveer aan het janken, weet je wel, zo. Dat je denkt, oh god. En ik zag in mijn achteruitkijkspiegel, zag ik die kat zo nog een laatste... Nou, er reent hier in mij, hè. Ik dacht, dit is echt afschuwelijk, dit is iemands kat. Dus die lag daar op de weg en er ging al iemand stoppen en die dacht dat ik doorreed. Dus die begon al een beetje, weet je wel, zo. Ik denk, ik moet erheen. Maar ik dacht, ja, ik weet niet hoe die kat eruit ziet. Ik durf het eigenlijk gewoon niet. Ik durf die kat eigenlijk niet. Ik denk, bel de dierenambulance. Die gaat die kat voor mij liefdevol in de berm leggen en mensen zoeken. Ja, maar ja, dan bel je. En dat zijn natuurlijk best stevige dames en heren. Ik zei, ja, ik heb een kat aangereden. Ik weet niet wat ik moet doen en ik vind dit zo spannend. Mevrouw, waar ligt hij? Nou, hij ligt nog op de weg. Dan moet u hem er nu afhalen. Want anders wordt het erger. Weet je wel zo. Ik zei, ja, ik weet niet of ik dat durf. Ja, daar hebben wij geen tijd voor. En ik zei, ja, oké, ik ga het proberen. Gelukkig heeft mijn man achterin een enorme EHBO-koffer. Dus ik heb daar een doek uitgehaald en geprobeerd dat nog warme beestje zo heel voorzichtigjes zo in die berm. Een soort van toespraakje. En dan aanbellen bij een aantal huizen, weet je. Want ik dacht, ja, iemand moet het weten. Heeft hij een chip? Ja, weet ik niet. Na 4 huizen dacht ik, stop maar. Ik ga hem geloof ik niet vinden, die eigenaren. Toen ben ik in de auto gaan zitten en toen heb ik mijn moeder gebeld. En toen moest ik heel hard huilen en toen, weet je zo. Maar ik dacht, het zou natuurlijk veel fijner zijn als aan de andere kant van de telefoon iemand met een beetje mededogen had gezeten. En die niet had gezegd, nou, ze zei nog net niet, u moet niet zo miepen. Maar kom op. Kom op. En ik dacht, oké, ik heb het nodig, kom op. Maar als er nou een klein beetje bij had gezeten van dat, ach, wat erg hè. Wat naar voor u en voor die kat. En u moet nu een beetje moedig zijn. Maar niet miepen helpt niet zo, of zo. Nou, en toen dacht ik verplaats mij in dat verhaal van de barmhartige Samaritaan eigenlijk nooit aan degene die op de grond ligt. Ik ben graag de redder en de helper. Toen dacht ik, maar hoe zit dat eigenlijk als ik hulp nodig heb? En wat vind ik dan eigenlijk fijn? En toen dacht ik, het ligt er dus ook maar aan wie het doet, hoe die dat doet en wanneer die dat doet. En ik kwam tot het inzicht dat je dus niet altijd voor iedereen een barmhartige Samaritaan bent. Maar dat vond ik helemaal niet zo leuk. Dat doet me zeer, want ik help zo graag. Dat is natuurlijk lekker. Maar soms kom je niet op het goede moment. Ik moest denken aan een verhaal van Dave Lennart. Het is een jongen van achter in de 30, midden 30, met spasme. Hij zat in een podcast met Bertolt Gunster van de Omdenken-strategie. En hij is al vanaf kinds af aan spastisch. En hij kwam in een podcast omdat hij zei, ik wil dit niet meer. Ik wil niet meer afhankelijk zijn. Maar ik heb niks te kiezen. En ik was hem aan het luisteren en het raakte me zo, want hij zei, los van dat hij dus zijn hoofd veel meer wil dan zijn lijf, hij zei, ja, maar als ik bel, omdat ik moet plassen, kan het soms wel, het ligt eraan hoe druk het is. Ik moet altijd wachten. Plassen gaat voor, hè? Dat snap ik. Maar ook dan is het soms een kwartier. Tot een half uur, zei hij. Dus je moet ook... En toen ging hij door en toen zei hij ja. En dan kom ik daar en dan zeg ik wil eigenlijk niet meer. En dan zegt zo'n verpleegkundige tegen me, ach, maar jij hebt nog zoveel om voor te leven. Er zijn echt mensen die het slechter hebben dan jij. Kijk maar. Jij hebt een vriendin. Je hebt een boek geschreven. En hij zei, maar ik heb er niks aan.
Hij zei, en dan komt er iemand en dan denk ik, maar niemand vraagt of ik die persoon eigenlijk wel wil nu. En toen zeiden wij, ik dacht aan jouw uitspraak, dat mandje van liefde, daar sta je daar. Maar misschien ben jij wel niet de juiste persoon op het juiste moment. Of zeg je gewoon iets wat helemaal niet helpt. En ik dacht, doordat we het hierover hadden, barmhartigheid ontstaat dus in de wederkerigheid tussen jou en mij. Ik heb heel lang gedacht bij dit verhaal, dat gaat zo, weet je wel? Van de helper naar de helpende. Maar dat is het niet, hè? Het is dit. Want het kan pas ontstaan als ik het van je aanneem. En daar heb ik een keus in. En dat vind ik zo'n krachtig inzicht, dat ik dacht, dat wil ik u meegeven, want het helpt mij namelijk. En het vraagt dus van mij wisseling van perspectief en afstemming met degene waarvan ik denk, misschien kan ik jou wel helpen. Nou, dat. Er is een prachtig lied waar we zo naar gaan luisteren. Ik zoek de goede titel even op. Mijn hart is groot genoeg. Simon. En broeder de Goede, mooi. Mijn hart is groot genoeg. Kom er maar bij. Er is hier ruimte zat voor iedereen, voor hem en haar en jou en mij. Hey, schuif eens door. Er komt nog iemand aan. Ze heeft haar tranen meegebracht, die laten wij niet staan. Ze zeggen dat het morgen zomaar klaar kan zijn. Dus moeten we maar zorgen dat vandaag de moeite waard gaat zijn. Ze zeggen er is tijd, zeeën van tijd. Maar ineens dan ben je dood. Mijn hart is nooit te groot. Mijn hart is groot genoeg. Kom er maar bij. Voor iedereen die mij ooit geraakt heeft, is hier een kamer vrij. Dat konden ogen zijn, een grap, een zin, hoe ze iets vroeg. Want in een hart dat open staat, is altijd plek genoeg. Ze zeggen dat het morgen zomaar klaar kan zijn. Dus moeten we maar zorgen dat vandaag de moeite waard gaat zijn. Ze zeggen er is tijd, zeeën van tijd. Maar ineens dan ben je dood. Mijn hart is nooit te groot. Mijn hart is groter dan de allergrootste kroeg, waar je zomaar zonder afspraak even schuilen kan. Waar niemand zich nog schaamt, al komt er eindeloos veel huilen van. Waar je uit kan praten en alles los kan laten. Op elke kruk een bondgenoot. Mijn hart is nooit te groot. Mijn hart is groot genoeg en er brandt altijd licht. Net als een bruine kroeg en ik ga nooit meer dicht. Mijn hart is groot genoeg. Mijn hart is groot. Geweldig, dank je wel. Allebei. Prachtig.
Ik denk, jij bent, maar ik ga nog even door, hè? Ja, ik ben even van slag gewoon van dit lied. En de manier waarop je het gezongen hebt. Oh, dat ging er recht mijn hart in. Ja. Ik trek even mijn jasje weer aan. Mag u kiezen welke? Ja. Ik ga nog even door met dat perspectief van degene die de hulp ontvangt. En ik mag een voorbeeld gebruiken van onze eigen dochter, Isabel. Ze is nu 17. Ik heb het met haar besproken en ze zei, het is goed, want het is waar. En dit kun jij niet zo goed. Ik zal u zeggen, wat dan? Ik ben zo iemand met zo'n hart groter dan, weet je wel? Dat is heerlijk, hè? En af en toe heeft ze het lastig. Gewoon. Ze is net weer van school gewisseld. Nieuwe klas, nieuwe meiden. En dan is het gewoon altijd even spannend. Zeker als je niet meteen iemand hebt die zegt, kom er maar bij. En ik kan het niet verdragen. Ik kan het gewoon niet aanzien bij haar. Dus wat er gebeurt in mij is dat ik probeer op te lossen natuurlijk. Want dat doe je dan graag. Voor iemand. Dus ik hoor mezelf zeggen. En ze zei iets van, nou, die en die zitten nu allemaal in HAVO 5. Daar had ik ook wel willen zitten nu. En ik zei, oh, dus je wil daar zitten? Moeten we dan iets, wil je daar dan naartoe? Moeten we dat? En ze kijkt me aan. Ik denk, nee, dit is helemaal niet wat ze vraagt. En ook niet wat ze zegt. In die dag, of die dagen, probeer ik dan extra lief voor haar te zijn, weet je wel. Dan breng ik wat extra eten en dan zeg ik, wat wil je voor lekker? Zal ik wat voor je halen? En Isabel zegt, ik hoef niks. En ik hoor mezelf zeggen, weet je dit zeker? En dan oogrol, hè? Die kennen jullie. Weet je dit zeker? We hebben Calippo-ijs vinden we lekker. We hebben nog Rolo. We hebben nog... Moet ik cola voor je halen? Welke film wil je kijken? Ik hoef niks. Het is zelfs zo erg, want ik begin er natuurlijk op te letten nu. Omdat we het er de hele week al over hebben met z'n tweeën. Ik haal mijn man van het vliegveld. Wij zetten zijn kinderen af. Ik kom aanrijden. En ik zeg, kan ik je helpen met de koffers? Wat zegt hij? Nee hoor, hoeft niet. En ik zeg, weet je het zeker? Ik hoor het mezelf zeggen. En hij zegt, ja, ik weet het zeker. Weet u wat ik deed? Ik heb zijn koffers uit de auto gehaald en naar binnen gebracht. Zo erg is het met mij. Zo erg zit in mij. En het is knijte irritant voor degene aan de andere kant. En dat wist ik echt niet. Totdat we hiermee bezig waren. Omdat ik dacht, maar Marieke, wat... En toen, ik geloof dat jij het me vroeg. Hoe komt het nou dat je dat zo sterk voelt? Hoe komt dat nou? En toen dacht ik, je stuurde me een stukje tekst. Dat ging over het woord onverhelpbaarheid. En toen dacht ik, dat is het. Ik kan heel slecht zijn met dat wat onverhelpbaar is. Ik kan het bijna niet verdragen, het leed van een ander. Dat is even los nog van die koffers, hè? Maar bij Isabel denk ik kan het gewoon niet aanzien. Ik wil gewoon graag dat het goed met haar gaat. Ik wil alles wel doen, maar er is niks te doen. Tenminste, niet in oplossingen. Wat ik te doen heb, is leren zijn met die onverhelpbaarheid. Naast haar gaan zitten en zeggen, wat ontzettend rot voor je. En dan mijn mond houden. En blijven zitten. Dus de vraag die ik mezelf stel is, lukt het mij om te zijn met de onverhelpbaarheid van een ander? Nou, niet zo goed dus. En daar heb ik dus wat te leren. Want met al mijn goede bedoelingen ben ik dus gewoon knijt irritant. En ik sla ook nog de plank mis. En het effect is dat een ander denkt, ik moet zorgen dat ik bij haar uit de buurt blijf. Dan komt ze weer met haar glaasje water. Ik wil een glaasje water. We hadden een training.
En die trainer die zei, oh, dit is net mijn schoonmoeder. En ik dacht, oh, ik ben net jouw schoonmoeder, wat erg. Wat erg. Ik doe dit. En vaak ook nog. Dus die les is echt... En wat hij tegen me zei, ik vond het echt... Ik denk, oh, dit helpt me zo. Hij zei, jij komt aan mijn autonomie. Ik kan heel goed bepalen of ik een glaasje water wil of niet. En als ik alleen maar water wil, hoef je echt niet te vragen of ik ook nog cola wil. Of koffie, of een biertje. Of ik wil gewoon een glaasje water. Laat mij. En toen dacht ik, dit is het, hè. Geef ik autonomie aan. Het gaat over die, weet je wel? Ben ik gelijkwaardig aan jou? En kan ik het aan dat jij niks van me vraagt nu? Of misschien later. Of aan een ander. Of op een andere manier. Dus, wat ik leer is toch weer die perspectiefwissel. Maar ook, ik ben niet voor iedereen een barmhartige Samaritaan. En als ik het wil zijn, dan is dat wederkerig. Het vraagt iets van jou, het vraagt iets van mij. En het ontstaat pas als iemand het ook aanvaardt. En ik heb te leren goed te voelen en te luisteren. Wat heb jij echt nodig? En heel vaak is dat er zijn. En in mijn geval, hou je wafel nou eens. Ga zitten. En ook ga dan aan het verdriet wat je voelt voor de ander. En misschien is dat wel genoeg. Sterker nog, ik denk dat het grootste geschenk is wat we elkaar kunnen geven. Gisteren hadden we najaarsconferentie. Een van de workshops bij was ging over storytelling. Wij kregen de opdracht om iets te vertellen over ons leven. You were there, the storytelling workshop. About the ship of our life, het schip van ons leven. En we kregen de opdracht om 5 minuten lang naar elkaar te luisteren, terwijl je iets vertelt over dat schip van je leven. Met niks. En aan het eind gewoon even je mond houden. En even niet meteen in de... En hoe moeilijk dat dus is. En ook hoe fantastisch het is als iemand met al je aandacht en liefde bij jou is. Bij jouw verhaal. En ik dacht, maar dat kunnen wij. Het vraagt wat van me. En daar ga ik verder mee. Ja. Nou, ja. Dankjewel. Toch houden, ja. Wij zeggen thuis wel eens, ik hou wel van wie je bent, maar niet altijd van wat je doet. Hè? Ja. Over luisteren gesproken. Het zangkoor heeft een prachtig lied. Dat heet ook Luister. Kijken of ik al aansta. Kunt u mij verstaan? Nee. Ik zal even doorpraten. Dan komt hij. Wat zingt u dat prachtig. Dank u wel. Dan ben je een dans op dat lied. Als je luistert, dan ben je een dans op dat lied.
Mooi. Ja, u weet het misschien wel, maar toch. Dat verhaal van die barmhartige Samaritaan, dat werd verteld op het moment dat iemand Jezus ook wel een beetje uit de tent wilde lokken. Zo van, volg jij nou eigenlijk wel de Joodse wetten? Want in onze wet, in de Torah staat, heb God lief met heel je hart en heel je verstand en je naaste als jezelf. En toen was er iemand die vroeg aan hem van, maar wie is dan eigenlijk je naaste? En toen vertelde hij dat verhaal van de barmhartige Samaritaan. En toen vroeg hij aan de betreffende die hem de vraag stelde terug, wie is volgens jou de naaste? Ja, dat was degene die barmhartigheid had getoond. Je naaste. Je hebt ons al wel op hele mooie manieren meegenomen in hoe die naaste er soms uit kan zien en hoe je je daar dan toe verhoudt. Ik zou me zo kunnen voorstellen dat als ik nou die man was, daar gewond op de vloer, dat je het gevoel hebt van God en alle mensen verlaten te zijn. Ik heb het wel eens gehad toen ik net een brommer had en het was glad en ik ging onderuit en ik lag daar met mijn brommer en er kwam niemand. En ik hoorde het verkeer en het was ook wel onveilig. En dan voel je je, het mooie spreekwoord ook, hè? Kent u ook het gevoel dat je je van God en alle mensen verlaten voelt? Dat zijn niet de gloriemomenten in je leven. En doordat ik daarover nadacht, over de naaste en over dat je alleen voelen in dat perspectief van die gewonde man, moest ik denken aan de film Cast Away. Ik zie herkenning, maar ik kan me ook voorstellen dat u de film nog niet heeft gezien. Even nog. De film Cast Away. 50-50 ongeveer. Het is een film met Tom Hanks. Tom Hanks is een zeer loyale medewerker van FedEx. Nou, FedEx is een beetje de PostNL van Amerika en eigenlijk FedEx werkt ook mondiaal. Dus FedEx verzorgt pakketjes. Zorgt dat pakketjes bij mensen komen. En Chunk, want zo heet Tom in de film, die gaat met die pakketjes over zee. En komt in een enorm onweer en dingen terecht. En u snapt het al, dat vliegtuig stort neer. En hij komt uiteindelijk op een onbewoond eiland samen met een paar van die pakketjes. Nou, van God en alle mensen verlaten. Moederziel alleen. Dat blijkt, want hij onderzoekt natuurlijk op dat eiland, maar hij is er echt alleen. En daar zit je dan. Met niks. Met jezelf. Moet je je voorstellen. Moet je even voorstellen hoe dat is. En hij heeft natuurlijk dorst. En hij heeft honger. En hij heeft niks anders aan als wat hij aan heeft. Maar er is een brandende zon. Hij moet vissen vangen. Nou, ik weet niet of u wel eens een vis heeft gevangen. Ik niet, maar het lijkt me, dat kan ik helemaal niet. Nou, hij kon het ook niet. En hij heeft zijn schoenen niet meer aan zijn voeten, want die heeft hij verloren. Dus dan loop je daar op een best wel onbegaanbaar eiland zonder iets aan. Dus je verzint dan iets om dat schoenen te maken. En je had al in de film gezien dat hij weg was gegaan met kiespijn. Nou, dat vind ik ook echt zo. Oh, kiespijn. Man. Dus het wordt alleen maar erger. En dat zie je ook elke keer. Dat je, Maar goed, hij komt er na een paar dagen ook wel achter dat de situatie, dat hij niet zomaar gered zal worden. Dus hij moet er wat mee. Ik denk overigens dat een paar dagen al vrij snel is. Want
ik had nu alweer dat ik dacht, ik ben blij dat ik even kan drinken. Dus laat staan als je in die brandende zon daar wat langer zit. En dan zie je dat hij uiteindelijk wel kokosnoten uit de boom haalt. Maar ik weet niet of u weet hoe een kokosnoot er in originele vorm uitziet. Maar er zit nog een enorm ding omheen. Ja, dat is wel heel groot, hè? Zulke kokosnoten zijn daar. Nou, het is ongeveer. Maar goed, laat nou zeggen dat zo'n bruin deel is ongeveer zo, hè? Dat is wel realistisch. En dan zit er toch ongeveer nog zo'n enorme schil omheen die je niet. En hij heeft natuurlijk geen mesje of hij heeft niks. Dus hij gooit een paar keer. Nou, dat heeft allemaal geen resultaat. Dus hij gaat op een gegeven moment een soort van scherp ding maken. Nou, succes! Dus in al die toestanden is hij daarmee bezig. En hij probeert een bijteltje te maken, zodat hij straks die kokosnoot kapot kan maken. En hij is daarmee bezig. En op een gegeven moment schiet hij enorm uit in zijn hand. En dan is hij er zo klaar mee. Zit je daar, van God en alle mensen verlaten, moederziel alleen, je best te doen. Waar is de hoop? En dan doe je jezelf ook nog verschrikkelijk zeer. Dus alles wat er voor zijn voeten komt, dat gooit hij weg. Waaronder een pakje van FedEx, wat hij inmiddels heeft uitgepakt. En dat is een bal. Dus die bal die gooit hij weg. Goed. Gelukkig, ook voor de film natuurlijk, maar bedaart hij op een gegeven moment weer. Ja, je moet wel. Je moet toch iets? Dus dan gaat hij zijn spulletjes weer bij elkaar verzamelen. En dan vindt hij ook zijn bal weer terug. En hij pakt zijn bal. En hij denkt, verrek. Het lijkt wel of mijn bebloede hand. Want die had hij natuurlijk, want hij was uitgeschoten. Het lijkt wel of daar een gezichtje in zit. En dan doe ik nog een beetje zo. Hè? Zo zie je die hand zo. En hij maakt de oogjes in. En hij zegt, hallo Wilson. En dan zie je iets bijzonders ontstaan. Er ontstaat een nieuwe naaste. Wilson wordt de naaste van Chunk. En Chunk wordt de naaste van Wilson. Dan kan je zeggen, dat kan toch helemaal niet met een bal? Nee, maar er gebeurt iets anders. Hij legt Chunk bij zich neer en hij gaat tegen Chunk praten. Hij heeft weer iets om voor op te staan. Hij heeft weer iets om voor te zorgen. Hij heeft iets om zijn woede tegen te uiten. Hij doet, het is ook wel mooi, hij doet aan Wilson allerlei verwijten. Ja, het valt mee hoor, wat een bal doet. Maar hij heeft weer een van God en alle mensen verlaten, krijgt opeens een andere dimensie. Door een bal. Wilson geeft zin aan zijn leven. En als je de film verder kijkt, en dat is een bekend fragment, op een gegeven moment dan zit hij al 4 jaar op dat eiland. En dan denkt hij op een gegeven moment, nou ken ik de wind, nou weet ik dat ik kans maak om. En dan maakt hij een vlot. En dan maakt hij een goed plekje voor Wilson. En je voelt hem natuurlijk al aankomen. Je wil wel zorgen, je wil wel redden. En op een gegeven moment schiet die bal los. En hij wordt te laat wakker en de bal is al daar. En hij schrikt ervan. Maar hij heeft ook zijn vlot. Dus hij zit met zijn vlot en die bal. En dan zegt hij zo hartverscheurend: I'm sorry, Wilson. I'm sorry. Het is een hele mooie film over transcendentie. En over hoe je je kunt verhouden tot dat wat je verheft in de werkelijkheid.
in de weekbrief staat: het vraagt ruimhartigheid en zachtmoedig zijn om anders, echt anders te gaan kijken. Om nieuwe gedachten te vormen, je perspectief te verbreden en je eigen aannames te onderzoeken. Om aan het werk te gaan met dat wat oncomfortabel voelt en ongemak geeft. Door je te verplaatsen in verschillende perspectieven kan er iets nieuws ontstaan en zoeken we, ondanks de verschillen, naar dat wat ons verbindt. En dan dat bijzondere gedicht van Huub Oosterhuis. En ik vond het, als je nou ik hoop dat ik het beeld u heb geschetst van Chunk en Wilson als verbeelding van dit gedicht ook. Sterven zal je ooit. Maar vandaag, en God weet morgen, kun je leven, doen, zien. Iemand voor iemand zijn misschien. En het verschil maken. Toch. Tussen onverwisselbaar uniek en om het even. Tussen dood en leven. Door ruimhartig te leven en zachtmoedigheid in jezelf te stimuleren, openen zich nieuwe wegen. En u zong er in het eerste lied over. Het zal bijdragen aan een wereld van morgen waar ieder mag wonen. Geloof er maar in. Met een hartelijke groet. Graag uw zuster Nanda Zieren. Amen. Zullen we samen iets zingen? Graag. Oh ja, dat is mooi. Dank u wel. Ik heb Sister Muller, I've asked you to help us to say some words of thanks. Ik heb haar gevraagd, Sister Muller, om met ons een dankgebed uit te spreken. And she's very happy to do so. And it's also a special line we have with the community of Perth. They are ahead of us in time, maybe in different ways as well. They are ahead of us. And they will be watching it later. And it will be transcribed. But it's really lovely that you get a chance to speak that to them directly. Ze zegt het in het Engels. Ze heeft de hele ochtend, zij hebben beide, naar ons geluisterd in het Nederlands. En wij gaan naar haar luisteren in het Engels. En ik denk, als je goed luistert, if you listen carefully, you'll hear your words by heart. Right? Well, would you come and help me? Yes, please.
Dear God, power of love, we give our thanks, firstly, for the warm weekly nectar from our Sitsananda series this morning. We've heard about being compassionate to the other this morning, and we want to focus on that. Not only to give compassion to the other, but also to receive, to be open to receiving help when we need it. We also want to practice being merciful, to put our feelings, our differences aside, and to be there for the other person, to help others in their time of need. Not necessarily to fix and solve, but that to be there in heart and soul. That is our task for the time ahead. Amen. Amen. Dankjewel. Thank you so much. Be there. Ja. Gisteren zei Tim, go and do. Right. U mag nog heel even gaan zitten. Dan gaan wij de rondgang samen doen. Ja. Ik hoop het zo. Dat er zegen zal zijn. In een wereld waar het zo ontzettend nodig is. Dat er mensen zijn die de fijngevoeligheid hebben om te denken: je hebt het nodig om van mij een zetje te krijgen. Of de fijngevoeligheid hebben om te denken: even niet. Ik laat het je voelen, maar ik stem af op jou. Dat er mensen zijn die zich hard maken om te zeggen: maar dit asielbeleid, voorgangers in Nederland, kom ervoor op, want dit is niet barmhartig. Mensen gevraagd. Jullie begonnen ermee. Voor iedereen. En dan is dit geen politiek praatje. De Heere zegen en behoede u. Dat gaat niet over mij. Het gaat ook over mij. Maar het gaat over alles. En die ontvankelijkheid en die fijngevoeligheid. En dan, dat is misschien een raar voorbeeld met die bal. Maar daar zit dat in. Dat je je nog behoed weet in dit leven, omdat er mensen zijn bij wie je terecht kan. Daarom is het ook zo belangrijk dat wij elkaar treffen.
Dat er plekken zijn, veilige plekken, waar je mag zijn wie je mag zijn. Waar er iemand tegen je zegt, in symbolische woorden. Oh ja, ik geef u een hand, sorry. Dat mag ook. Er zit zoveel symbooltaal in een zin als dat je een liefdevol mens bent. Daar zit geloof en vertrouwen en die zegening in. Ik zie het in u. Ik zie het in u. Ik zie het in u. Ik zie het in elk mens. Maar vandaag treffen wij elkaar. En dan zeggen we het op die manier. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. Amen. En zuster van Driel heeft een glutenallergie. En dan mag je geen ouweltje. Dus dan doen we het zo. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn. Met alles wat je hebt, met al die talenten. Wordt hiermee bevestigd. En je bevestigt het natuurlijk zelf. Ja. Want ik kan dat helemaal niet voor je doen. Dat wil ik ook helemaal niet doen. Het is met elke afspraak in het leven. Die bevestigt jezelf. Ja. Het is alleen zo fijn dat er een Heer is die zegt, deze zegen wens ik je toe. Ja. Dat er mensen zijn die je tegen mensen... Het is de ultieme vorm van religieus humanisme. Uw voornemen om een liefdevol mens te zijn wordt hiermee bevestigd. En wil je het ook tegen mij zeggen? Want ik stotter, want... wij zijn allemaal allang liefdevolle mensen. Meestal. Toch? Daar kan je helemaal niet meer vanaf. Dat zit in je. Hoe moest je het anders doen? En toch. En het zijn niet maar woorden, maar het zijn woorden die je brengen in een gebied van doe maar. Laat het, wie jij bent, precies goed. Je mag het laten zien in deze wereld. En dan vind ik het heel fijn als het ook tegen mij wordt gezegd. Dat je elkaar in de ogen kunt kijken, die spiegels van de ziel. Ja. En ik weet het al lang. Maar het zit ergens anders, tussen jurk en je lurven, denk ik. Het is zielentaal. En zo wil ik het ook ontvangen. Dus alsjeblieft. Je voornemen om een liefdevol mens te zijn. Met hart en ziel. Ja. Is hiermee bevestigd. Amen. Voornemen om een liefdevol mens te zijn, is hiermee bevestigd. Je voornemen om een liefdevol mens te zijn, is hiermee bevestigd. Amen. Dat heeft ze genoemd. Ja, dat wilde ik net zeggen. En ik hoop eigenlijk dat u in de woorden die ik net koos, dat u zich daar al helemaal in opgenomen voelt. Ik ken het, de keren dat je een praktisch voornemen had en dacht, nou ga ik toch eens. Maar dat je nog ontvankelijk bent voor het leven dat je hebt gekregen. En daar je voornemen of daar je diepe gevoel van dankbaarheid aan verbinden. Ik gun het ons dat lukt op deze dag. Vandaag begint de rest van je leven. Maar dat staat in de weekbrief van volgende week. Dus dan weet u dat alvast. Wil jij
Vind je het fijn om te doen of wil je daar staan? Nee, ik ga vandaar staan. Goed.
zullen we samen de dienst afsluiten. Ja. Wonderen, levensgod, levensmacht, God. Ik heb mijn ogen gesloten, mijn handen gevouwen en ik wachtte even om te voelen wat ik zei. Wonderen, levensmacht, God. Van wie ik het vermogen heb gekregen om dat gevoel van liefde, bron van worden en van zijn, waar een voor- en een achterkant aan zit. Waar wederkerigheid van mij wordt gevraagd en fijngevoeligheid. Wat is hier nodig? Ruimhartig en zachtmoedig zijn is niet altijd dat ik kom met wat ik te geven heb. Het is afstemmen op de ander. Dat heb ik in deze dienst weer gevoeld. En dan richt ik mijn gebed aan het goddelijke, omdat ik daarmee in verbinding wil blijven. Omdat ik het vanuit het leven heb gekregen dat ik dat heb. En ik wil het zelf graag onderhouden. En daarvoor maak ik de keuze om apostolisch te zijn. Om het af te stoffen, om het te verrijken, om het te versterken. Om te geloven dat het kan. Daarvoor waren we vanmorgen in de dienst. Amen. Amen. Dank u wel. Ja. Dank je wel. Dank u wel. Tot slot zingt er nog een heel mooi koor. Volgens mij. Het Prodeo-koor. Alsjeblieft. Prodeo. Gratis en voor God. Ja. Ik heb een houvast nodig. Ja, ik zag het.